Hi guys, welkom aan my eerste vlog video. Ja, kom ons vat vir julle op 'n toer. Dit is 'n hele naweek ding, die Vrydag vanaand. As ek in Miyakasa Kuilsrivier, môre is ek in Beaufort Wes en dan Sondag as ek in Riversdale. Dan kom ek eens Maandag huis toe. So ja, ek gaan nou gou die boys gaan optel, my broertjie en my buddy. In die Parel. My broertjie is al klaar vooruit gery. Maar ja, welkom julle. Bij mijn eerste vlog, maar het is kwart voor naweek. Ja, let's do this. Ja, kom eens go. So ja, julle, ek is nou op pad Parel toe. Jammer dat ek die video so wild maak. Because why, ek was supposed om vroeger te begin en die tyd het my gevang op my eerste video vlog. Was actually bad. So, kom ek vat vir julle op my toer vanaand, Miyakasa Kuilsrivier. Ek moes nou die video so maak van my broertjie is hier vir beter beligting vir assistentie. So ek sal seker 'n beter video later maak wanneer beter beligting is en alles daai. Maar ja, let's go. En of course moes ek by Burger King stop om iets te kry om te eet, want ek het nog niks vir die dag geëet en ek is al op en afval. So ja julle, ons is nog altyd in die Parel, ek het al lang al gery al. Ek het al voor 9 gery al, ja, ek het al voor 9 gery al. En ek is nog altyd hier. Maar gelukkig is die twee boys aan met my, hulle is nog net by KFC in, want hulle wil KFC gee, toe koop ek maar my Burger King. So ek like, okay fine, it's cool, call me collected. Nou waar ek my kos, die lyn is mes lang, ja. En ek moet nog Kuilsrivier toe. Maar ja, ek hou julle op hoogte. Sap. Oh, King, welcome, no? Away. Hallo guys, so ons is nou hier in Kuilsrivier, né? So 7 uur gekom. Kan julle glo in Wellington het was so warm geweest vandag in Wellington. Toe ons dan nou hier in die Kaap kom, in Kuilsrivier toe reën nie dat reën. Ja, my broertjie was so nat geweest. Dit lyk hy het die dam uit gekom. Maar anyways, dis die boys wat ek op pad julle. Hy en ek is Paksteel. Hij is Werner. Oh, dat willen we wachten. Zo raak. Guys, julle sal even glo moeg as ek dit was baie warm geweest. Dit was baie nice vir Miyakasa. Die Vrydag, ek is nou finally klaar. Ek sit nou hier buite, rook nog my laaste pypie, geniet ietsie. Dan gaan ek huis toe verkeer, want môreoggend is dit vroeg op vir my 7 uur.
En ons die pad vat boven het west toe. So ja, the night is done. Oh, en ik ga nooit genoeg kry om die t-shirt elke keer te dragen. Heavy on the thank you God. Ik zal het aan ik voel nog, als toch te min mensen wat het nog raak gezien. Dus ik zal het nog aan elkaar dragen. Anyways, squad voor na weekje beter. Hi, goeiemorgen julle. Het is zaterdag die 29e. Op pad boven het west toe. Het is nu 6:30. En die poosje is niet bezig om goed in te pakken. Alles daar. Want ons die pad kan vat naar boven het west toe. En vanavond spelen ze een Gen in Entertainment, ja. So, ja, ik vat jullie samen met mij. Over die matras niet, dan was het. Die ene is hier bezig om die pijp schoon te maken. Ja, gaan die pad vat loop. Gaan die pad vat, alles moet schoon is, sprinkelen. Ik heb met die pijp man nu, maak maar die pijp er schoon. Yes, wacht man, kom hier man. Wat die man hier, hou nou op man. So kom ik vat jullie samen met mij op die Saturday vlog. Dat is mijn eerste keer voor die vlog wat ik nu maak. So, ja, ik wil iets niet try. Loving what DJ Malen Mr. Quad voor naweek. So ja, let's go. Staan jullie 3 bij elkaar gewoon vast. Libur tadi mau ya. Puas kastaan veel. Activiteiten. Siapa weer? Activiteiten. In vanavond? Vanavond gaat ons boer uit. Zie je. So ja guys, ons eerste stop voor die dag hier is gewoon die petrolstasie. Zullen we dit ding volmaken en die pad lekker aanvat. Hazen.
nagevolg van copyright. Beran. Just wouldn't have a clue. And sometimes it seems this world's closing in on me, and there's no way of breaking free. Then I see you reach out for me. Oh, sometimes I wanna give up, wanna give in, wanna quit the fight. Then wanna look at you, baby.
away as I do. I'm missing all the clocks in the pavement, the turn my nose, straw in my way. Is there anything I can do for you? Is there anyone I could call? Ja, alles is nou in Woester. Basically voor Woester, of kan men sê in Woester. Ek moes my kos stop by die garage want ek was enige drank. Nou, hy winkels by ons was nog toe gewees. Dammit. Ok, ek kon nou 'n bietjie lag by. Ja, die winkels by ons was nog toe, so. Dit is gewoon net iets so. Ja, gitu dong. Ek gaan 'n monster vat. Ah. So ja, dan gaan ons weer die pad vat. Boven West. Ek moet vir my nog 'n drywer kry. Ek kan nog nooit so alleen wil ry. Eeg. Dis boe oor na klaar toe al. Maar okay, is bamba. Hier wordt die phone is klas, joh. Er is quality moe. Ja! Catemeranto! Arlabendo malesta! Exterminianto, amigo, amigo! Wat is dat dwarang? Wees ko my. Kykie. Kyk ah. Soek ek deur mense se verhoudings. Jongen, speelrag joh. Speelrag geluid dit. Kijk ah, my bro. Ja, ons ry nou even by die Dorangs. Ja. Ja, ons is in die Dorangs. Soos julle hakke sien is Kaya Lisa. Speel maar. Amper Lynsburg. Nog so 3 minute als we Lynsburg. En dan gaan we gaan breakfast, toilet break. Dan gaan we die pad weer aan. Dat was bijna lang in Ferry. Maar ja, goed bamba.
Ay, bro, kastayot. May tayot bro. Makan lipat, balikan Islam bro. Ayan yun. Langklan ito. Sagara, oh, yung pura ng Arab. Kasi yung karat, yung kadisem, bakiyang tas... KFC! Naway KFC yung kanilik. Naway toilet ba na nilik? No? Ay, ito yung may karat. Yalah gitu, yalah mereka worry. Tidak ngeras. Osis na online bahkan ya about what tang sih ka 1 something kilometers still to go. So ja, die mannen gaan ook koop en alles daar. Alweer KFC, gestaan ook KFC geen. Maar oké, kom eens go. Tussen Beaufort West en Laingsburg. But I'm tired. This is my second monster for the morning. Just quickly gonna smoke a pipe and take a quick break and eating that out again. So yeah. Hier, gerade das ganze Zeit. Das ist mein, das Fokus ist das. The wind is gonna make strong. Wat zei je? Ik ga een yang trekken. Yang trekken wat er is. Dank zo. Naik ke Skalem
Lijkt dat die mensen zitten McDonald's hebben. Klibaar ko boy, wala ka dyan. Ito pala yung mensen. Rami mo nga yun. Mas makakalik na pa ito. So, wala. May traffic yung may drive. Toilet. Hallo julle, so finally is ons in Beaufort Wes. Nou, weet jy hoeveel uur is dit? Ek is moeg. Nie was moeg, ek is moeg. So ja, finally is ons is nou by gasthuis wat hulle vir ons geboek het. So ja, kom ek vat vir julle hier in. Dit is hoe dit binne lyk. Smart TV. So braai area. Nice. Couches. Si kombuis. Dit is my kamer. Die lekkerste van alles is warm. En ek het aircon. Kijk, weet je, die twee kamers. Dat is alles in. Ook aircon. Alles in is op 30. Alles in is op 30. Maar ja. So ja, ons gaan nog rustig verkeer. Lekker, ek dink ons gaan later 'n bietjie iets oor die kolle gooi. Ja. So ja, ons verkeer maar nou rustig. Ik heb al geslapen, ook al een paar net. Ja. Ik ga gewoon niet van toen was iets krum te eten. Dan zit het. Langs die kant in. Oh, moet hij kopper gaan. Huh? Oh.
bra. Zo opleggen. Even niet zo. Ah, zo bra. Kijk nog waar die is. Saya nombor. Saya nombor. Kan ik hier? Ah, ik dank ze. Arriveren tijd. Pleitmaak tijd. Gaan de mensen boos of wat? Ha? Ja, jullie jammer, mijn phone was pap geweest. Ik heb vannacht het zaad gezet. Dus dat is nou weer. Verkeer rustig en kijk game. Ja. Tactically, here, what we need is a good position. For example, they get a positive outcome, maybe more than another penalty, get into the Springbok 22-meter area. And at least ask some questions of the Springbok defense at the moment. They had 1 or 2 opportunities for box kicks. Win the ball, ask some good questions, and look to build a bit of pressure. Come time, but Kijk hoe gaan het dan Let's hier. head over to the one person who knows the most about scrumming here today. The tactical zone is an absolutely point by point. Nee man. Minutes of this game. This was the sort of result of that score. Yeah, we talked about the foul being the biggest interest and Ja, zeker tijd. Woordje voor die beloof. Een woordje voor die vlog. Wie is dronk? In film meer een keer nog dronk. Kijk guys. What Paraat maar. What of the night? Jullie Vitos kom, maar de Vito laat kom hier. Waar heb je aan? Op de eerste dag nooit guys, ik denk die word of the day within Navi kan us. Soos malam passeert, every on the thank you code. En hy stukkie kry so niet by. Danko. So ja, jullie hebben het vandaag klaargemaakt. Het is tijd om te gaan spelen. Team kwart voor naweek. Bamba tyd. Bamba tijd, ja. So kom eens gaan. Boven het West. ZM Entertainment. En New Street. Ja, ik moet deze malen. Dus wij zullen wat ik van maken. Pauw, zien jullie aan. Hij loopt dit erop. Halen. Vaga. Wat? Is. Ja, Oh, ik zie niet. Ja. Sorry.
Vocês la noche, y yo cherche la noche, on cherche la noche. Take my choice, that they shoot the post. Take that choice, I take that push. Y yo cherche la noche, on cherche la noche. Y yo cherche la noche, on cherche la noche. Take this more, they look at you. They must know, nothing must know. Been around love, fame, been around love, money, been around some names, but the Chicos still the same. Some things never change. Here's a tip, some of your friends, I'll show you your future. Keep it changed. I've seen them come and go. I've seen them shut their souls. You will never win traffic, baby. Let's make it roll. I always keep you up on a pedestal. Misery is company, baby. Don't sweat. I got a whole lot of things and a whole lot of numbers, but I put them away, 'cause I think I might love you. Could be the everything or just spending the money, but I know what this could be. Tearing up my history for you. If my love with me tonight, Yo, I'm tired. Is nou voor 3. Ik ben nog net hier aangekomen bij de huis. Gasthuis hier in Beaufort West. Dankie Beaufort West. JM Entertainment. Jullie was amazing geweest. Ik is nou moeg boe uit als een morgen. Morgen niet later is het weer geweest. Ik ga eerst maandag huis toe. Yo. Maar alright, dat is die leven wat ik gekies heb. Let's go! Morgen guys. Sorry. Zondagochtend. 9 uur. So ik ga opstaan. Die mannen wakker maken. Dan moest hij weer wegvallen voor Ravensdale. We spelen vandaag naar Ravensdale en dan komen we morgen huis toe. So ja, Karel's Place, let's do this tonight. Sunday session. Mora. Kam ka tijd, kam ka Bianca. Kom maar nergens. Nog op pad. Ravensdale toen nog 3 hours.
guys, ons nou weer in de rest aangekomen nou. En ik zie dieper uit nog eens ja. Hij kan pas dus klippen wat in elkaar slaat. Ja, is mijn mensen. Ons nou aan Mosselbaai. Op pad daar was het. So kom ons wat voor jullie bij Turkije. So ja guys, ons nou in Mosselbaai. Op pad daar was het nou. So kom ons wat voor jullie op bij Turkije. So voilà. Klibo en crew. Nanti mi kuat menawi guys. Waar heb je Heb je het? So ja. Oké, zo los. Had ook die klappen krijgt. En om een stapel voor Nee, ik denk het wat nu. Zo gaan is dat. Hij is op. So ja, mensen, het is nog fijn in de Riversdale. 3 hours rij uit Beaufort West. Ja, we zijn veel hier aangekomen. Zoals je ziet, bij ons gasten is in Riversdale ook is. Dit is onze laatste kick voor die naweek. So, ja, zoals je ingeboekt. Voor die dag en voor die nacht. So ja, kom ik vertellen hier bij ons nieuwe gasten is. Ik ga even alle doen. Werner en Clifton Beach. Die is mijn kamer. Ja, ik is hier met die aircon en heel blij is ik. Dit is mijn kamer. Mijn 5 vielen, alle 2 kamers. Nice, dat is alle kamer. It's actually nice though. I love you. That's I love you. Die badkamer. Die badkamer. So ja. Ja, so dat is dat. Dat lijkt baie nice, maar soos ek weer sê, ek is bly ek het my aircon in. Because it's baie warm, it's peak season. En ek gaan julle later wys die as ons by die swembad gaan sit en rustig verkeer. So yeah, it's a wrap for the whole weekend. Friday I played at Yakasa in Coles River. Yesterday Beaufort West. Zen M Entertainment, and tonight I'm in Riversdale in Karen's Place. So kom ons kwart voor na weekie buite man. Hallo nou, dis my eerste vlog nee. So ek hoop ek gaan my bes probeer om dit perfect te maak. Serieus, ek is man vir sulke goed, maar my broertjie die hele tyd sê maak 'n vlog man. So ek okay, is fyn. Dis fyn. Ek gee dit man. Sien jy ek wat sê rede vir die vlog? Almal bly vir vra was die naweek. Dis die rede vir die vlog. Almal bly vir vra was die naweek gewees.
Dan lijkt ze man is altijd sometimes man moe. Als je nou explain hoe die naweek was, je sometimes verduidelijk zijn nou met sound effects. En dan je beter dat lieg hoe je naweek was. So ons gaat jullie bewijzen geven behind the scenes. Loving with deze Malen en crew team kort voor naweek. So ja, ons gaan gewoon net winkel toe. Ik weet niet of ons nog gaat rijden of loop weer. Ik denk ons gaan rijden. Mijn phone ga ik nog bij de huis los. So ik ga niet door video's kan maken. Maar ik zal veel up-to-date doen hier bij de gasthuis in Swantes. So ja, dus dat. Wie is jouw baas? Wie is jouw baas? Klaas is jouw baas. Klaas is jouw baas. Je woont geval, ja. Je woont geval, ja. Oké, julle. Ons doen besluit, ons gaan niet zwemmen. Van die wenkiet, we gaan een waaien wikkie. Maar kom, ik ga jullie deurvat hoe die plek lijkt hier bij die gasthuis. Ja. Die plek is actually baie mooi hoor. Maar julle, ek sou mos hier video geskiet het laas. Dus ek kan nou so moeg. Ja. So ja. Gooi. As 'n parkie vir die kinders om te speel. En dis in Riversdale by August Kieshuis. Vir julle meer wys. Vir julle die hek moet ek nou so half oopmaak en hy slaat weer terug toe. Asai. Nou gaan ek vir julle wys so lekker die gedeelte. Nice. Now this is nice, eh? Maar laat een tijdje in man. Maar ik kan niet zo meer man. Ik mag af mijn cijfers, man de ruimte. Tijd wie slaapt nog binnen. Ik doe nou weer rood en paard ik ga nou slapen. Sorry. Van ik pas uit voor 9. Maar ik klap dus waai. Gaan basically power nippers. En dan gaan we mogen en lei maken zo. Ik heb een besluit. Blijf wakker. Drank je energie drankje. En dan kap je aan. Doen wat je moet. Maar ja. Nice. This is pure nice. Daar sta je.
So finally is klaar, was wel. Karen's Place. Baie dankie. Hulle het altyd opgesou liefde. Selde met boven het wees. Mia Kassa. Baie dankie vir dit. Ja, ons is nou eers uit. Ons is moeg. En ja, kom ons gaan rus. Morgen is de lang pad weer Wellington toe huis toe. So ja. Ja, dus ik ga nog net morgen zo'n paar video's doen. Dan ga ik alles aan elkaar zetten, dan ga ik even vloggen. Nou is mijn eerste en zo. Ik kan niet beloven dat het perfect is. Ik is bij simpel en zo. Maar ja, dat is zo. Cheers, thank you, Robert Dale.